Ja, daar ben ik weer. Ik wou nog even wat kwijt. Ik vind het zelf zo grappig. Hè. Het is echt. Die moet ik even vertellen aan de koekertjes. Weet je wat leuk is? Weet je wat je moet doen? Als je wil lachen, weet je wat je moet doen? Dan moet je nu rond de maart, ongeveer 22 maart of zo. Daarna moet je nu naar de supermarkt gaan. En ga gewoon voor de supermarkt staan. En dan komen de mensen naar buiten. En dan hebben ze een papiertje in de hand en dan zitten ze het papiertje te kijken. En dan zeg ik van, wat ziet u? Dan zeggen ze, oh, de prijs is er helemaal omhoog gegaan. In één week wel 20%. Nou, dan zeg ik, ja, weet je hoe dat komt? Dan zeggen ze, nee, dat weet ik niet. Dan zeg ik, dat komt omdat de mensen zijn geweest. Die hebben 2 jaar lang met een mondkapje opgelopen, daardoor... hebben we geen omzet gedraaid, is er geen belasting binnengekomen en toen er geen belasting, toen hebben we tekorten, weet je wat we doen, verhogen de belasting en de prijzen gaan omhoog en we geven Poetin de schuld. Oh, ben je voor Poetin? Ik zeg nee, ik ben niet voor Poetin, ik ben voor lage prijzen. Grappig, hè?